Hier op de Brusselse straat 53a woonde Louis Elekan, samen met zijn moeder Sophie Elekan Wesley. Vader Jacob Elekan overleed aan het begin van de oorlog op 5 september 1940 in Maastricht. Hij is dan 60 jaar getrouwd met Sophie, geboren op 23 juni 1858 te Maastricht, waarmee hij 2 zonen, Louis en Alfred, en dochter Jenny heeft. Louis is geboren op 23 augustus 1890. In 1942 wordt Louis op 22 mei gearresteerd en met de eerste deportatietrein van woensdag 15 juli met 1135 personen vanuit Westerbork op transport gesteld. Op 19 augustus 1942 is Louis als 52-jarige Maastrichtenaar in Auschwitz vermoord. 15 dagen later, op 3 september 1942, is eveneens in Auschwitz zijn broer Alfred vermoord. Zo verloor de hoogbejaarde weduwe Sophie in 2 jaar tijd haar man en haar 2 zonen. Haar dochter, Jenny Weil Elekan, is op 28 mei in Sobibor vermoord, samen met haar man Jozef Weil. 2 van hun 3 kinderen, namelijk Isaac Erich op 2 juli en Jules Jacob op 16 juli, de kleinkinderen van Sophie, zijn in hetzelfde jaar in Sobibor vermoord. Op 8 april 1943 is de 84-jarige Sophie gearresteerd voor kamp Vught. Zij behoorde tot de groep oudere Maastrichtenaren die, zo werd ondersteld, in Nederland zou blijven. Ze waren immers te oud om arbeid te verrichten in Duitsland. Dat was de misleiding, want in werkelijkheid werd zij op 22 april vanuit Vught naar Westerbork gestuurd. 5 dagen later werd zij gedeporteerd naar Sobibor, waar zij bij aankomst op 30 april 1943 is vermoord. In deze 61ste trein zaten 1204 personen.